Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de relatie met Venezuela aan het normaliseren is. Dat zegt de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Slagvaardige Overheid, Erik van den Burg. Hij gaf vanochtend een persconferentie aan de Caribische pers in het Koninkrijk. En daarbij ging hij onder meer in op de relatie tussen Curaçao en Aruba met buurlanden Venezuela en Colombia. Het zijn de belangrijkste buren van Curaçao en Aruba. En vanochtend in de Rijksministersraad is gesproken over de veiligheidsvraagstukken en de effecten van de aardbevingen die beide landen hebben getroffen. Voor de toekomst geldt, zo zegt Van den Burg, de vraag: hoe kunnen Aruba en Curaçao als hub gaan functioneren voor Europa en voor Nederland met Venezuela en Colombia? Dus vanuit Europa een hubfunctie voor Curaçao en Aruba. De relatie met beide landen is niet makkelijk, maar er wordt gewerkt aan verbetering. Er is sinds kort een ambassadeur namens het Koninkrijk. En dat betekent ook in Venezuela. En dat betekent ook dat de relaties met dat land verder aan het normaliseren zijn. En volgens Van den Burg kan er nog veel meer plaatsvinden, ook voor de economische ontwikkeling van Curaçao en Aruba richting beide landen toe. Vrouwen melden zich vaker ziek dan mannen. Dat bleek gisteren tijdens een bijeenkomst van de Sociale Verzekeringsbank. Dagelijks krijgt de SVB te maken met een groot aantal cliënten. En daaruit blijkt uit de cijfers heel veel interessante gegevens. En onder meer het geval dat er meer arbeidsongevallen zijn op Curaçao. Dat is namelijk gestegen met 10% tussen 2023 en 2024. En ook het feit dat er meer vrouwen werkzaam zijn in de beroepsbevolking, namelijk 56%, geeft ook onder meer aan dat vrouwen vaker zich ziek melden. Daarbij kan onder meer zwangerschap een rol spelen. Maar de belangrijkste reden waarom mensen zich ziek melden op Curaçao is toch gewoon griep. En daar blijkt ook bij de 65-plussers een belangrijke reden. Bij die mensen blijkt wel, als ze zich eenmaal ziek melden, dan blijven ze langer ziek dan mensen onder de 65. Vrouw ernstig mishandeld door echtgenoot. Dat gebeurde gisteren. Toen kwam een vrouw 's ochtends vroeg naar een supermarkt in de omgeving van Brievengat. Ze vroeg daarom hulp omdat ze was mishandeld door haar man in de vroege ochtenduren. Politie en ambulance kwamen kijken en inderdaad bleek dat de vrouw verschillende verwondingen aan haar lichaam nodig had. Ze had onder meer een gebroken rib en ook sporen van wurging in haar nek. Ze is met spoed naar het CMC gebracht. Haar kinderen die zijn nu door een familielid opgevangen en de vrouw zal ook, als ze uit het ziekenhuis komt, in een veilige omgeving worden opgevangen. En het lijkt er allemaal op dat de vrouw dus mishandeld is in huis en toen heeft weten te vluchten om hulp te vragen. Treurige situatie. APC kent 0,51% van eerder gemiste indexatie alsnog toe. Dat heeft het Algemeen Pensioenfonds van Curaçao, APC, bekendgemaakt. De verhoging van de pensioenen met 0,5% was eerder niet mogelijk. En nu is het ingegaan per 1 januari 2026, dus enkele maanden terug. Dat betekent dat de financiële positie van APC verbeterd is en in die mate goed onderbouwd is dat er daadwerkelijk een verhoging, een indexatie kan plaatsvinden. APC laat weten dat ze blij zijn dat deze indexatie kan plaatsvinden en ook dat het goed gaat met de cijfers van het pensioenfonds. Franse militairen trainen op Curaçao voor sterkere samenwerking. Een Frans militair peloton van Martinique heeft deze week hun training op Curaçao afgerond. De Franse militairen maken deel uit van de 2e compagnie van het 33e Régiment d'Infanterie de Marine. En dat is gevestigd op Martinique. Er werd op Curaçao samen met de Curaçaose militairen geoefend. Onder meer met een bootpeloton trainen de militairen verschillende amfibische vaardigheden. En dat ziet er spectaculair uit. Benzine, diesel en stroom worden duurder. Het enige positieve nieuws is dat het water een beetje goedkoper wordt.
Maar vooral voor de mensen die diesel gebruiken is het een harde klap, want de prijs van een liter diesel gaat met bijna 24 cent omhoog naar 2,37 gulden. Een liter benzine wordt ruim 5 cent duurder en kost voortaan 2,60 gulden. Tenminste, dat geldt voor de periode van de maand september. En het heeft allemaal te maken, volgens de informatie die aan de bevolking is gegeven, heeft het allemaal te maken met de gestegen internationale inkoopprijzen en de aanpassingen in de brandstofclausule. Dronken chauffeur veroorzaakt ongeluk. En dat gebeurde bij Palu Blanco. Net voor de rotonde moest de politie afgelopen nacht, dus niet afgelopen nacht, maar de nacht ervoor, om 2 uur 's nachts daar naartoe. Ze troffen een witte Mitsubishi SUV aan die tegen een lantaarnpaal was gebotst. Er raakte niemand gewond, maar de bestuurder was overduidelijk onder invloed. Hij is direct aan een test onderworpen en daaruit bleek dat hij onder invloed van drugs was. De auto is met een takelwagen weggehaald. Wij gaan even naar een break en zijn zo bij u terug. Quality Services é time completo que sempre apresenta trabalhadores preparados, capacitar e motivar para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encargado mês por a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorar o talento e oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hadden het eerder in de uitzending al over Erik van den Burg, de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Die sprak over de relatie tussen Curaçao en Aruba met Colombia en Venezuela. U kunt hier kijken naar het fragment waarbij hij dieper ingaat over die relatie. En er wordt ook een vraag gesteld door een collega van Antilliaans Dagblad die wat dieper ingaat over de mogelijkheden van meer contacten tussen Curaçao, Aruba, Venezuela en Colombia. We hebben toevallig ook vanochtend daar nog bij stilgestaan in de sideline van de Rijksministerraad. Wat wij heel nadrukkelijk zien is dat Curaçao, Aruba en uiteraard ook Bonaire, even voor de helderheid, maar in de Rijksministerraad spreek je niet over Bonaire, maar alleen over Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Maar in dit specifieke geval hebben we ook gezegd, de twee belangrijkste buren van Aruba en Curaçao, naast Nederland, zijn natuurlijk Venezuela en Colombia. En enerzijds zit er een veiligheidsvraagstuk aan. Wat gebeurt er in Venezuela? Dat zagen we natuurlijk begin januari. Wat gebeurt er in Colombia met het bestuur daar? Wat zijn de effecten van de aardbevingen in beide landen? Maar ook in de toekomst kijkend, hoe kunnen Aruba en Curaçao, dat kwam er niet vanochtend aan de orde, maar wel in de gesprekken die ik de laatste keer heb gevoerd, hoe kunnen Aruba en Curaçao als hub gaan dienen voor Europa en binnen Europa Nederland. Want we zien dat we de situatie in Venezuela en Colombia nog ingewikkeld vinden. Heel verschillend door die twee landen, maar wel ingewikkeld vinden. Nou, daar helpen de aardbevingen ook niet bij, want er moeten dus ook veel, hoe zeg je dat, opgeknapt, gerestaureerd, herbouwd worden.
Maar in hoeverre kan dan juist Aruba en Curaçao als hub dienen naar Zuid-Amerika, met name de noordkant van Zuid-Amerika? En wat zijn daarin de economische mogelijkheden voor die twee landen? Naast uiteraard dat hetzelfde geldt voor Bonaire. Alleen dat kwam dus nogmaals niet in die gesprekken met mijn counterparts op Aruba en Curaçao aan de orde. En daar gaan we wat ook mee aan de gang. En ik weet ook, er is ook nog contact geweest vandaag tussen de minister van Economische Zaken en de gevolmachtigde minister van Curaçao. Ik weet niet waar het over ging. Het ging in ieder geval wel over het investeringsklimaat. Maar kijken hoe we dat verder kunnen verbeteren is buitengewoon belangrijk. Oké, en hoe ziet Venezuela dat zelf? Want tot nu toe zijn de gesprekken Nederland-Curaçao, maar kun je ook iets zeggen over hoe Venezuela zelf denkt over de plannen? Nee, we hebben, nou weet ik even niet zeker of het vorige week was of al de week daarvoor, is onze ambassadeur, en onze ambassadeur bedoel ik dus van het Koninkrijk, hè, Ja. is daar begonnen op Venezuela. Dus die is nu bezig om de voelsprieten uit te zetten. Omdat de ambassadeur net begonnen is in Venezuela. Maar dat laat wel zien dat de relatie aan het normaliseren is. Want we hebben natuurlijk heel lang als Nederland, of als Koninkrijk moet ik zeggen, geen ambassadeur in Venezuela gehad. Op 19 september vindt het festival Wintertuin plaats, maar een week eerder het Kids Festival Wintertuin. En wat dat precies inhoudt, daarover hadden we een interessant gesprek met Gina van der Laa, verantwoordelijk voor de productie van beide festivals. Dus zowel de Kids als het grote festival. En zij legt uit wat er bijzonder is aan het Kids Wintertuin Festival. Het Kids Festival is geproduceerd om eigenlijk zowel alle mensen uit Curaçao uit te nodigen om met hun kinderen te komen en een hele leuke tijd te hebben. Ja, het is vooral leuk ook. Hè? Het is Vooral niet- leuk. Ja. Het is een spontane festival waarbij mensen gewoon binnen kunnen komen, kinderen kunnen gaan knutselen, zingen, dansen. Leuk. Deze editie hebben we de trefbal volgens mij erbij gezet. Ze kunnen hun expressief Uiten. op een stage. Ze krijgen Leuk. een platform, er is muziek, we gaan knutselen. Het is niet dat ze moeten zitten, stilzitten en moeten Helemaal kijken. niet. Ze We moeten willen leuke juist hoe dingen meer doen. beweging, hoe beter natuurlijk. Goed zo, en dan zijn ze Ja. ook moe aan het eind van het festival. That's the goal. En het vindt plaats in Emmastad. Correct, op Eh, Beatrixlaan. Van 4 tot 8, dat is ook een hele mooie tijd daarvoor. Maar Wintertuin is zeg maar, staat taalcentraal. Ook bij het Kids Festival is dat de insteek zeg maar? Of is het ook gewoon, wat je net zegt, beweging, Nee, zeker expressie? ook met taal. Ook bij de kinderen. Het thema dit jaar is Mauvais Chant. Oké. En dat proberen we in elk element ook naar voren te brengen. En ja, beweging, de kinderen moeten heel veel bewegen. Goed zo. Maar we dagen ze dan ook een beetje uit om dat in hun art, het knutselwerk en in alle activiteiten ook naar voren te laten komen. Goed zo. Daarnaast is het is een papiermens gebaseerde evenement. Ja. Dus dat gaat zeker ook naar voren komen Mooi. op de main stage. Ga je zelf ook met je kinderen naartoe? Ja, of niet? zeker Goed zo. weten. Nou, dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want een Amerikaanse generaal heeft Colombia bezocht om de oorlog tegen drugs te bespreken. Het hoofd van het Amerikaanse Southern Command bezocht eerder deze week Colombia om met de regering van de nieuwe president Abelardo de la Espriella te onderhandelen. Het gaat om een gesprek over gezamenlijke operaties tegen drugshandelaren. En Colombia is zoals bekend de grootste cocaïneproducent ter wereld. De la Espriella die volgt Gustavo Petro op. Die had een moeizame relatie met Trump. En de nieuwe president is een groot aanhanger van Donald Trump. En daarom is gekeken hoe beide landen samen kunnen werken in de strijd tegen kartels. En zorgen voor meer veiligheid binnen de regio. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Daarmee zijn we ook aan de laatste van deze week. Maandag zijn we er weer. Ik wens u een heel prettig weekend. Tot dan, het allerbeste.